Peter Koelewijn, vorig jaar was het eindelijk weer eens zover, hè? Vorig jaar heb ik een nieuwe cd uitgebracht. Na 25 jaar. En daar bedoel ik mee een cd met alleen maar nieuwe liedjes erop. Want in al die jaren heb ik wel cd's uitgebracht, maar dat waren meestal verzamelplaten. En nu een cd met 13 nieuwe liedjes. Ik ben eigenlijk al een 3/4 jaar bezig met de promotie daarvan. Want je moet er een hoop voor doen. Maar ik ben er zeer trots op. Het heet ook Een Gelukkig Man en het heeft mij ook een gelukkig man gemaakt. Ja, er staan een hele hoop eigen indrukken. Liedjes schrijven is toch iets van een autobiografie. Vermengd met fantasie. Dus ja, hoop fantasie, maar ook toch autobiografie. En wat is er zo uniek aan het album? Aan mijn album of sowieso een album? Aan uw album. Nou, ten eerste dat het 25 jaar geleden is dat ik een album uitbracht. En dat ik toch, daar stond ik zelf van te kijken, daarom heeft het ook zo lang geduurd. Omdat ik dacht dat ik nooit meer zoveel liedjes bij elkaar zou kunnen schrijven. En dat me dat toch gelukt is. En dat is eigenlijk wel het unieke eraan. Ja, ik heb natuurlijk al zoveel geschreven en ook voor anderen. Dat je dan denkt, ja, ik heb eigenlijk alles al gezegd. Maar toen bleek dat dat dus niet zo was. Dus dat het nog steeds weer nieuwe indruk had ik. En die heb ik dan vertaald in liedjes. Komt er nog een nieuwe single van je album af? Zeker en vast. En heel misschien gaat dat worden, ik heb je nog voor geen minuut gemist. Maar dat weet ik nog niet zeker.